April Gaming. Hey YouTube-kijkers, dit is Ecru Gaming. Vandaag speelbaar met Donshaker 12. Dat is mijn gamerstack op PlayStation 4. En ik speel vandaag Dying Light. Ik hoop dat jullie mij goed kunnen verstaan. Ik ben op een plekje. Ik weet eigenlijk niet eens waar ik zelf ben. Maar ik moet ergens uitkomen. Spring er even overheen. Natuurlijk is het heel erg leuk om een zombie helemaal aan gort te slaan. Maar daar doen we niet zoveel aan. Ik hou me even freerunnen en wegkomen van die afschuwelijke zombies. Mensen. Zombies. Wees het. Geen idee. Klimmen. De klimtechniek in Dying Light is super, super vet. Hey. Ja, dat loopt dood. Ja, dat is... Jammer. Dit is het begin. Eerste gameplay video's van Ecru als Donshaker op de PlayStation 4. En de eerste gameplay video's sowieso van Dying Light. Wij hebben nog meer video's op Ecru Gaming. Onder andere Call of Duty, Assassin's Creed Unity en Fable 3. Er komen sowieso nog meer. Een Battlefield, Hardline komt eraan. Staat sowieso al, de beta staat erop, met een gruwelijk aan het woord. Hé, hey, zij hebben mijn jurk gestolen. Die had ik gekrocht van mijn vriendin. Even inrammen. Zo. Nou, die jurk hoef ik ook niet meer af te geven. Want dan denken ze dat ik van het grofvuil af heb. Even springen. Huppa. Okay. Dan gaan we naar Spike. Ho, meneer met hongerknuppels staat nu weg. Spike, what's up? Crane, first of all, you did great out there. From now on, if you need something, come see me. And to start with, use a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it? Got it. Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed. Shit, is he okay? He's alive. But you need to get back to the tower. Jay called all the scouts in, and that means you. Okay. Wonder if I'll finally get to meet Brecken in person. Vreug je dame zeker niet op. Maar goed, maakt niet uit. We moeten terug naar de toren. Brecken heeft de... Of de missie is niet geslaagd. De missie ging over dat ze moesten een pakketje ophalen en ik moest alle vallen klaarzetten. Maar dat is niet mij gelukt. Zo, die is groot. Jezus, wat heeft die gegeten? Wat heeft die van zijn moeder gekregen? Kalleren, man. Ik weet niet of jullie hem goed kunnen zien. Hij is wel super groot. Kijk, daar staat hij. Vergelijken we de rest? Die is bijna 2,50 meter of 3 meter. God, kalleren. Nou, daar wil ik niet tegen vechten. Eén klap en ik ben zeker dood. Nou, gaan we terug. Naar die toren. Ja, waar klim ik omhoog? Ja, ik moet omhoog. Oh, trappetje. Moeilijk doen, tuurlijk. Altijd moeilijk doen. Moeilijkste weg nemen is de beste weg, zeggen ze altijd. Zeefhuis. Ik ben in de toren. Hey. Ik moet die kant op. Oh nee, kan helemaal niet. Hey, shop. Koffieshop. Oh nee, gewoon shop. Special deal voor je. Nou, we hebben een speciale deal voor me. Nou, zullen we zien. Wat heeft hij te koop? Stroomkabel, gaspijp, gewone pijp, pijp, tafelpoot, vier keer rotjes, sigaretten. Kan ik verkopen. Te onderdelen. Dat heb ik allemaal. Dat is allemaal van mij. Ja. Die heb ik niet veel meer aan. Is niet echt sterk meer. Stuk. Ook is ook stuk. Ja. Ook maar verkopen. Levert me weer wat geld op. Ja. Ik kan niks bij hem kopen. Want het is allemaal te duur. Level is niet hoog genoeg. Allemaal dat soort onzin. Ongein.
stroomkabel. Misschien. Ja. Gaas. Batterijen. EHBO-doos. Sowieso. Die heb ik sowieso nodig, EHBO-doos. Eén keer aangevallen door een zombie. En je bent bij je hele leven kwijt. Heel realistisch. Super. Naar beneden. Je verlaat de veilige zone. Nee. Het ziet er niet goed uit. Rennen. Jump. Hey. Overleefd. Bellen. Crane hier. Report. I'm about to have a meeting with the tower's leader. Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately. Ontmoet Brecken in de toren. Nou. Ja. Nu ben ik weer beneden. Ik moet naar boven. Slim. Trappetje. Nou, dan gaan we het trappetje op. Nou, springen mis. Ren. Ik ben zo snel. Ik ben zo snel, hè. Zo snel. Niemand kan me bijhouden. En twee. Jee. Ik kan goed springen. Ik kan goed klimmen. Dat vind ik best knap van mezelf. Zo goed kan ik niet klimmen. Ja. Safe zone. Klimmen zoals gewoonlijk. Ik moet hier zijn ergens. Waar moet ik naartoe? Niet naar de shop. Niet daar naartoe. Oh, rondje van de zaak. Naar de liften waarschijnlijk. Ja. Mooi met de lift naar boven. Even laden. Even wachten. Ongeblik geduld. Brecken's mission failed. Jade called a meeting in the tower. It's my opportunity to finally meet with Brecken and confirm his identity. Leuk muziekje erbij. Gezellig. Druk om door te gaan. Nou, moeten we dat maar doen, hè? Deurtje open. En deurtje weer dicht. Zo. Dat ging niet helemaal goed daar. Nou, gaan we Brecken ontmoeten. Headquarters. Open. Crane. Hey, Jiggy. Brecken and a team of runners ziet er best goed uit. Rasta. Hou van zo'n Jiggy. Best wel een dikke hoogschaduw. Dat is wel weer jammer. Computerfiguur, ga je opnieuw vallen, maar toch, ziet er niet slecht uit. Robotogen, dat is alweer een nadeel, maar goed. Maar niet. Ik ben altijd zelfverzekerd. Ik ken hem. Lena? Maybe you can get through to him. Jade, who's your friend? Kyle Crane. Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane? I'll go. I'll do it. Right. Yes. Crane will go. He'll be happy to. Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just... Crane will manage. He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet. Maybe one more try before we go to Rice. Yeah, okay, fine. Good luck, Crane. Jade, a moment. Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly. Zo, die heeft best lekkere billen, zeg je dat? Goh, missie, morsie. Doc, there's something else we need to discuss. Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know. He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax. Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago.
Yes, that's right. How do you know that? Look, what do you need me to do, Lena? There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean. His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month. She died 2 years ago. But Ghazi kept going to the store to pick up her prescription. He likes his routine, and Ghazi can be very insistent. So, they kept giving it to him. Think he's been stockpiling it all this time? If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from. Ghazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand. Zo, dus we moeten naar Ghazi. Nou, dat klinkt een hele leuke naam. Ghazi. Maar goed. Dan gaan we naar Ghazi. Dan gaan we even wat medicijnen ophalen. Trappetje naar beneden. Volgens mij kom ik hier niet vandaan. Dat zeg ik ook. Dit is mijn eerste video, dus ik liep vaak mis. Verkeerd. Een boekie. Kan niet oppakken. Ja. Loop dan maar weer terug. Ik ga toch de verkeerde kant op. Trappetje weer omhoog. Ja, hier moet ik zijn. Hey, workshop. Workshop. Wat kan je hier doen? Dingen maken? Nou, ik dacht het niet. Hun maken dingen. En jij mag er gewoon als een lamlul bij staan. Meer ook niet. Hamertje. Mooie posters. Mesut. Diegene staat de hele dag al bij het raam. En die blijft er ook staan. Die wordt nooit moe zo te zien. Timur. Timur. Good job out there, 31. Crane, right? Hey, onthoud hè, ik heet Crane, niet 31. Ik ben geen cijfer, ik ben geen koe. Kom op, ik ben geen koe, man. Niet koe, man, koe, man. Niet dat jullie denken opeens dat ik over een coach praat, voetbal. Koe, niet koe, man. That means me. We're supposed to go for the next. Dit was mijn videootje voor vandaag. Dit was Don Zeker 12 op de PlayStation 4 met Dying Light. Ik wens jullie een hele prettige ochtend, middag of avond. Misschien ook wel nacht, weet ik niet. Ik zeg, subscribe onze YouTube channel Acro Gaming en like onze video's. Of niet, dat is natuurlijk aan jou. Ik spreek jullie. Laters.